Dat is een leuk plaatje trouwens, deze is grappig. Yes, die is heel leuk. Ja, dat is mooi. Een hele goede morgen. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Ja, mijn naam is Karen Stammer van der Werf. Mijn man die heet Roderick Stammer van der Werf. En het is alweer vandaag woensdag 22 juli. Het is bijna 11:30. En ik heb een pakketje binnen. Ja, even scherelo. Ik ga die even samen met jullie even openen. En ik smoor mezelf. Dus, maar we wensen jullie heel veel kijkplezier bij deze gloednieuwe vlog. Zo, nou ik ga het met jullie dus openen. Mijn adres komt sowieso niet in beeld. Maar kijk, van Scherelo. Want daar ben ik cliënt. Yes. Er zit een envelop bij. Dus ik zal eens even kijken wat daarin staat. Ik ben echt benieuwd. Ik heb mama ook al aan de telefoon. Ik heb mijn begeleidster al op de hoogte gesteld. Die weet het ook niet. Even kijken hoor. Beste ouder verwant. Nou ja, zo wel. De afgelopen tijd is voor iedereen vreemd geweest. Maar voor u helemaal. Waar uw kind altijd naar dagbesteding of school ging of kwam logeren, had u nu continu de zorg voor uw kind. Wij kunnen ons voorstellen dat dit niet altijd even makkelijk is geweest. Nou, ik heb geen kind. Okay. De beste Freds groep uit Poeldijk wil daarom iets voor u doen. Zij bieden u een bak vol heerlijke soorten fruit aan. Oké, er zit dus fruit in. Oké. Iets wat wij als Scherelo toejuichen, want u heeft het meer dan verdiend. De maatregel die wij moesten treffen om besmetting met het coronavirus te voorkomen. Nou, dat weten jullie. Ik wil die hele woord eigenlijk nooit in mijn vlog hebben, maar het staat erin. Dus ja, daar kom ik er even niet aan om het niet te benoemen. Te voorkomen. Zullen voor u en uw kind of verwant zwaar geweest zijn. Dat realiseren we ons. Daarom zijn we dus, daarom zijn wij ook blij dat Best Fresh Group, dus groep, ik ben niet zo goed in Engels, met dit initiatief waardering wil uitspreken voor de periode die achter ons ligt. Nou ja, achter, er komt een tweede golf aan hoor jongens. Yes. Langzaam gaan wij ook weer meer versoepelingen toepassen, waardoor er weer meer mogelijk is. We hopen dat u ook... Nou, wij hopen dat ook voor u zo is. Hè, dat. Lekker achter elkaar aan. Fijn. Of in ieder geval op korte termijn. Bedankt voor uw begrip en geduld in de afgelopen maanden. En geniet van de lekkere fruit. Ik ben geen fruitmens. Maar dat is Roderick wel. Dus dat komt wel weer mooi van toepassing. Maar ik ga de camera draaien. Zodat ik wat meer open kan maken voor jullie. Dus have fun. Nou ja, ik zit dus op bed. Hè, zoals jullie dus veel merken. Nou, dat is een leuk plaatje trouwens. Deze is grappig. Yes. Die is heel leuk. Ja, dat is mooi. Nou, ik heb dus een heel mooi groot doos. Maar mijn mama is ook al geen fruitmens, maar ik ook niet. Zo, mooi. Hey. Maar hier hou ik wel van. Die, daar hou ik van. Daar hou ik van. Die hou ik niet van. Hou ik ook niet van. Dat is fruit. Dat is... Oké. Okay. Lekkere bak met fruit. Yay. En groenten. Hé, hey, dat is lekker. Dit komt wel weer goed van toepassing. Hé, hey, dat is leuk. Ja, ja. Nou, dank je Scherelo. Dank je wel. Shout-out naar Scherelo. Yes. Nou, mevrouw Bergheidje is ook weer terug. Hé, Leid. Daar ligt Lovely en daar ligt Beauty. Ja, en de slontafel staat helemaal daar. Licht, ja hoor. Mevrouw Bergheid. Je bent lief. Ben je lief, hè?
Mama gaat even naar de wc. En daarna gaat mama met jullie. Ga eens naar... Tikker op. Ja, het is jouw balletje, hè? Los, lof. Ja, ga pakken. Ja! Doe eens rustig, Bjut. Rustig, rustig. Goed zo. Gekkie. Oh, sorry. Ja, ik ben een beetje moe aan het worden. Het is nu net 4:50 geweest. Maar ik ga ook eventjes een half uurtje, denk ik, even lekker op bed liggen. Want om 5:30 moet Roderick, gaat Roderick, zeg ik, ben moe aan het worden. Bobby uitlaten. Of dat ik dat doe, maar dan wil ik wel eerst eventjes liggen op bed. Dus dat ga ik maar even doen. Ik zie jullie straks. Ik zie in één keer dat ze hier ergens bezig zijn. Kijk, kijk, daar gaat een tak. Daar gaat een tak. Die boom die gaat dus ook weg. Jammer jongens. Is een beetje vuil voor mijn oogjes zo. Zo. En dat om 4:30 nu. Ja, ja, oké. Okay. Mooie lucht trouwens, mensen. Maar ik denk al, wat hoor ik hier nou in één keer? Dat is die tak die dus weg gaat. Boom. Is een beetje zonde. Want als jullie die... Hier op het hoekje, daar, die woning, daar stond ook altijd een hele hoge boom. Die is ook gewoon, nou, bijna 2 jaar weg of zo. Nu dit. Maar ja, ik zie iemand daar boven in de boom. Zo, en jij bent bepakt en bezakt? Zeker weten. Hij sport niet. Wat nee. Nou? Maar wij hebben vriendjes hè, bij de Jumbo, hè? Twee, ja, meerdere. Vriendjes en vrienden. Ja, meerdere. Bij de Jumbo. Ja, bij de Jumbo. Yes. Oh, heerlijk. En ik heb lekker wat drinken gehaald. Roderick ook, want we gaan zo meteen lekker even semi uit eten wel in de auto. Want er komt weer een leuke random vragen aan. Ja. Dat is wat. Dat is ook leuk, een random vraag. Ja, dat is leuk. Want dan kun jij mij ook weer vragen stellen. Ja, oké. Okay. Ik stel de vraag, wat is zo leuk, een random vraag. Ja, maar dat kun je straks met eten maar. Doen. Ja, dat scheelt weer heel veel. Dus ja, doe jij hem even open dan? Oh, hij is open. Dat is mooi dat hij open is. Wil ik even 1 fles hier voorin hebben, graag enigszins. Graag, dank u. Oh, je hebt het wel, oké. Hij heeft al 2 flessen voorin. Ja, mensen, 2 flessen voorin. Goedenavond, jongens. Zo, we zitten lekker bij de begrukking. En we worden nu verplaatst naar de parkeerplaats. Want het wordt een beetje druk. Ach, laatste. Mooi aansluitend. En we wachten dus zo meteen op onze bestelling. Ja, toch, schat? Ja, helemaal. Ja. Hè? Wat voel je? Hoe ik me voel? Wel en wel wakkerder. Maar het moet hier nog steeds een beetje... Het gaat al wel wat beter op gang. Maar nog niet helemaal wat het wezen moet. Maar dat komt wel goed. Oké. Komt helemaal goed. Even met je voet. Kilo Utrecht Tango. En dat is al heel zachtjes uitgedrukt. Oké. Ach ja.
Je had het over random vragen. Ja, ja. Maar wat is het nut van random vragen? Daar kom ik zo meteen op als we bij onze grote BN voor de deur wat gaan eten. Dat is goed. En wat is het nut van de pagode hier? Ja, die wil ik zo meteen nog op de vlog hebben. Dat is handig. Dat is leuk. Toch? Jazeker. Hou je nog een beetje mee? Mooi zo. Hou zo. Hou zo. Nou, de random vragen zijn opgenomen. Ja. Dat was zo leuk. Random vragen. Toch, schat? Ja, bijzonder. Ding om over na te denken. Toch wel? Mm-hmm. Want? Zoals wat te doen bij brand. Wat neem je mee? Ja, precies. Is een ontruimingsplan. Wat kan je doen om te zorgen dat het veilig is? Mm-hmm. Nou, allemaal dat soort dingen. Wil je dat zien? Ik zou zeggen, blijf vooral ons volgen. Want er komen gewoon allemaal leuke, andere, gekke dingen aan. En ook in deze hele zomervakantie. Want het weekend is er ook vrij. En dan ben ik van plan om een leuk een dagje uit te gaan. Alleen, ik moet weten waar we daar naartoe kunnen. Zonder mondkapje. Zonder mondkapje, inderdaad. Lijkt me erg handig. En ik ga zo even zo'n raam open doen, want we hebben hier een fris. Waar ben je naartoe, vriend? Of ben je er al uit? Geen idee. En die hier woont, die ken ik nog niet persoonlijk. Jawel, die ken ik wel persoonlijk. Tuurlijk. Ik mag niet liegen. Die ken hem wel persoonlijk, want hij heeft mij zelfs een hand gegeven. Yep. Yes. Hij was blij met je. Hij was heel blij met mij, ja. Als wc schoonmaakdienst bij de Ahoy. Yeah.
Ja, lieve familie, vrienden, kennissen, volgers, wat dan ook. Het maakt niet uit. Ik wil jullie gewoon bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik zal deze eindstukje even ook bij andere ouderen in doen. Want ik ben een paar dagen vergeten om het eindstukje te doen. Anders. Maar ja, ik wil jullie gewoon bedanken voor het kijken naar deze vlog. Vinden jullie deze vlog handig? Doe het belletje aan. Abonneer. Lekker. Gewoon eerst even abonneren op dat belletje. Duimpje omhoog. En laat gewoon een leuke reactie achter. Want dan krijg je gewoon geheid een leuke reactie terug. Of gewoon een commentaar. Want dat is onze motto. Dus dankjewel. En tot morgen bij een gloednieuwe vlog. Doei.